Dit is onze laatste uitzending voor de verkiezingen. Tijd om terug te blikken op afgelopen campagne. En dat gaan we doen in de... Zondag met Lubach. Campagne lasagne. Yes! Dat is lekker, hè? Die tune die hebben we geleend van Pauw en Jinek. Want elke dag denk ik weer, die hoge noot van die trompetist op het eind. Zou die vandaag dan eindelijk zuiver zijn? En dat dan eigenlijk nooit gebeurt. Kun jij trompet spelen? Jawel, er is alleen één toon waar ik een beetje moeite mee heb. Oh, die gaan we vast niet gebruiken. Oh, jawel, alleen maar! Nee, dat is natuurlijk ook moeilijk, hoor, als er net een tram over je trompet heen is gereden. Dat is heel erg moeilijk. Die man die speelt trouwens ook alle andere tv-tunes in. Moet je maar eens opletten. Als je het weet, dan hoor je het. En onze lieder is ook van hem. Goed, de campagne lasagne dus. Geert Wilders was gastpresentator van Goedemorgen Nederland. Dus super interessant, want nu weten we dat hij zelfs de datum kan voorlezen alsof het een schande is. Het is 7:11. Dit is Goedemorgen Nederland van WNL en het is vandaag donderdag 9 maart. Het is 7:11, het is 9 maart. Genoeg is genoeg! Jesse Klaver die hield donderdag een speech in een uitverkocht Heineken Music Hall. Dat klinkt best gaaf, maar helaas voor Jesse heeft de Heineken Music Hall zijn naam veranderd in Avas Live. Dat klinkt toch minder cool. Het is een beetje alsof je de Amsterdam Arena uitverkoopt en een dag voor je optreden veranderen ze de naam in Snackbar Tony. Ik speel vanavond in een uitverkochte Snackbar Tony. Ah, oké. Voor 50.000 mensen. Ja. Snackbar Tony. Hey, veel plezier, man. Hey. Nou, ik wilde ook nog een grapje maken over de inhoud van de speech van Klaver. Maar dat lukte niet, want daarvoor heb je eerst inhoud nodig. De verslaggever van RTL die worstelde ook met dat probleem. Dus die vroeg de aanwezige klaverbakvissen naar hun mening over maïzena. Heel bindend. Heel bindend, ja, heel bindend. Ja. Oké. Het was weer een slopende campagne. Voor politici, voor kiezers, voor journalisten. Maar er was één groep die het nog zwaarder had. Kinderen. Je zag ze overal. We beginnen met Dylan. Is D66 eigenlijk blij met een passend onderwijs? Heeft u ook een minpunt aan uw partij? Wat is uw ergste nachtmerrie? Ik wil het met u hebben over het onderwijs. Via de belastingen. Hi. Hallo. We zagen dat er in uw partij gedoe was over homo's. Premier? Premier, inderdaad. Wat wij willen? Ik was best wel een vleeseter. Nou, leuk hoor. Dank jullie wel. Moeten politici meer naar kinderen luisteren volgens u? Dat vind ik een moeilijke vraag, zeg. De kinderen die renden van interview naar interview en gisteren moesten ze komen opdraven bij het Jeugdjournaal Verkiezingsdebat. En dat eindigde in een heuse mannequin-challenge. Hier zie je de lijsttrekkers eindelijk eens stilstaan bij waar ze in godsnaam mee bezig zijn. Ook op straat struikelden de lijsttrekkers over de kinderen. Voor Casey, dit is Mark Rutte. Mijn zoon vraagt om iets langer te mogen blijven. Hij is hier in goede handen. We maken even wat fotootjes. Hij is hier in goede handen. We maken even wat fotootjes. Dat staat in de top 3 van minst geruststellende dingen die je tegen een moeder kunt zeggen. Samen met, ik dacht dat hij bij jou was. En, mam, dit is Pavel, we gaan trouwen. Lodewijk Asscher die pakt het heel anders aan. Die neemt kinderen mee naar een fantasierijke sprookjeswereld waar zich de meest bizarre dingen afspelen die in het echt nooit, maar dan ook nooit zouden kunnen gebeuren. Stel nou dat ik premier zou zijn. Wat zou ik dan als eerste moeten doen? Dat die kinderen ook zeiden van... Ja, oké, dat verhaal dat je een wolf opensnijdt en dat dan een rood kapje en oma er levend uitkomen... daar kan ik nog wel in meegaan. Maar dat stukje dat de PvdA de grootste wordt... ja, daar had ik wel echt wel iets van... wat is dit voor sikke shit? Even later probeert Asscher van Lieverlee het homohuwelijk bespreekbaar te maken. Hebben jullie ook kindjes in de klas met 2 papa's? Je hebt wel eens dat 2 jongens op elkaar verliefd zijn, hè? Hoe kan
Kunnen ze dan kindjes krijgen? Ja. En soms gaan mensen ze dan pesten. Wat moeten we daar eigenlijk aan doen? Je weet dat je in een lastig gesprek zit als je over homogeweld moet beginnen om de sfeer er weer een beetje in te krijgen. Ik vraag me zo langzamerhand af, moeten die kinderen niet gewoon naar school? Is het wel een goed idee dat kinderen zo druk bezig zijn met een slopende verkiezingscampagne? Nou, gelukkig is er nu een stichting die daar aandacht voor vraagt. Elke 20 seconden wordt er in Nederland een lijsttrekker geïnterviewd door een kind. Onder erbarmelijke omstandigheden moeten ze de hele dag werken in een tochtige rubriek. Tegen hun zin fabriceren onschuldige kinderhandjes goedkope publiciteit. Ik wil het niet zeggen. Ze krijgen te maken met psychische mishandeling. Sommige kinderen moeten 18 uur per dag luisteren naar oude Belgenmoppen van Siebrand Buma. Weet je wat een Belg met een vrachtwagen doet? Nou, leuk hoor. Dit moet stoppen. Ik durf het niet te zeggen. Stel dat uw dochtertje niet naar school kan omdat zij een afspraak heeft met Lodewijk Asscher. Dan wilt u toch dat er nu hulp komt. Stichting Steun de Stichting zet zich in voor deze kinderen. Zodat zij weer gewoon binnen kunnen gamen of op de bank kunnen chillen met hun kleine neefje. Geef kinderen hun gezicht terug. Want je kunt een kind wel in de campagne halen, maar waarom zou je? Steun Stichting Steun de Stichting. Want kinderen moeten gewoon hun bek houden. Namens Lotte, Storm, Bikkel, Stoffer, Blik, Stormjan, Excelsior, Ellen, Hond, Klaver, Anastasia, Zwaffel, Kaffer, Flikker en Fleur en al die anderen. Dank u wel. Oh ja. Oh jongens toch. Ja, en daarmee komen we aan het einde van dit filmpje. Krijgt u nog het weer, overwegend bewolkt en vergeet je niet te abonneren. Meer zien? Ga naar npo3.nl/Zondag met Lubach.